Yes, goedemiddag. Vanuit het pittoreske Woerden, vanuit de studio van TVVL, bij onze webinar over de veranderende rol van verenigingen, van zendend naar faciliterend. Wij zitten hier in de studio van TVVL en we hebben gekozen om een keer uit te zenden vanuit de studio van TVVL, omdat zij een hele mooie case study hebben. Een heel goed voorbeeld zijn van hoe een vereniging de veranderende rol op zich pakt. Om de sector meer tot dienst te zijn en leden aan zich te binden en leden te betrekken. Daar gaan we het vanmiddag over hebben in deze webinar. Of eigenlijk is het meer een discussie die wij hier gaan hebben. Waar we jullie graag voor uitnodigen om aan mee te doen. We zullen ons eerst even voorstellen. Mijn naam is Matthijs Vleming van Yard Digital Agency. Ik ben consultant verenigingen. Ik help verenigingen bij het realiseren van een online communicatie of een online community plan. Zodat ze leden aan zich kunnen binden het hele jaar door en interactie kunnen faciliteren tussen leden. Ik zit hier samen met mijn collega Dennis van Yard. Misschien wil je ook even kort introduceren. Ja, goedemiddag allemaal. Mijn naam is Dennis van Aalst. Ik ben directeur bij Yard. Zo'n 10 jaar inmiddels. En ik kom veel over de vloer bij verenigingen. Ook geef ik trainingen, ledenbinding en digitale communities bij de DNA. En ook betrokken bij de oprichting van toen nog TVL Connect, nu Cuber. Een aantal jaren terug samen met John Lens. Nou, dat is een mooi brugje naar John inderdaad. Ja. Misschien wil je ook even kort introduceren. Mijn naam is John Lens. Ik ben directeur van TVVL. En misschien een kleine toelichting over TVVL. Goed. TVVL is inderdaad een vereniging. Een vereniging met zo'n 800 zo'n 1000 professionals. TVVL is een personenvereniging. Dus de individuele leden hebben hier het zeggenschap. Daarnaast zijn er nog wel 500 bedrijven die ook lid zijn, die natuurlijk ongelooflijk belangrijk zijn voor de dingen die we bij TVVL doen. Maar die hebben geen zeggenschap. De vereniging die houdt zich eigenlijk bezig met installaties in, om en tussen gebouwen sinds kort. Dus het tussen is erbij gekomen, omdat we ons ook op de ondergrondse infratechniek aan het begeven zijn. Echt een nieuwe ontwikkeling bij ons. Maar het gaat dus over alle installaties die in en om en straks ook tussen gebouwen voorkomen. Sanitaire installaties, klimaattechnische installaties, gebouwautomatisering, elektrotechniek. En daarnaast krijg je natuurlijk ook de nieuwe dingen die eigenlijk alweer niet nieuw zijn, maar circulaire installaties, waterstof, de waterstofcommunity en gezonde gebouwen community. Dat zijn eigenlijk de dingen die echt gaan over kennisontwikkeling. TVVL biedt een pakket aan van zo'n 54 opleidingen. Eigenlijk allemaal unieke opleidingen die je niet elders in het land vindt. Daar zijn we niet voor. We gaan niet concurrerende opleidingen of iets dergelijks maken. Maar we gaan wel kijken van hoe kunnen we de markt, hoe kunnen we de gaten in het asfalt dichten om aan goede kennisoverdracht te doen. We werken erin met zo'n 130 vakdocenten. Nou, er zit natuurlijk een hele scala aan mensen omheen die helpen met het bouwen van opleidingen. En die helpen met het examineren en die helpen met de kwaliteit in de gaten te houden. En alles wat daar verder bij moet kijken. Ja. Dus daar hebben we onze kennisontwikkeling gehad, onze kennisoverdracht middels de cursussen. En daarnaast geven we magazine uit, 6 keer per jaar. En we organiseren heel veel evenementen. Waar we proberen de leden zoveel mogelijk op onderwerpen bij elkaar te krijgen. En tot slot hebben we een heel actief netwerk van Jong TVVL en een heel actief netwerk in de regio's waar regionaal eigenlijk ook veel gedaan wordt aan kennisoverdracht. Door middel van leden die in een betreffende regio actief zijn en die daar hun mensen voor uitnodigen. Ja. Dus dat is eigenlijk TVVL, maar alles gaat over installaties in, om en tussen gebouwen. Installatietechniek, mag ik het noemen, toch? Ja. Dat gaat dus inderdaad om kennisontwikkeling, kennisdeling. En daar hebben jullie onder andere ook Cuber voor opgericht. Daar gaan we natuurlijk uiteraard over hebben. Ja. We willen eerst ook even Yard verder wat introduceren. Dennis, dat laat ik aan jou.
Ja, Yard is een digital agency, digitaal bureau, gevestigd in Utrecht. We zijn met circa 43 professionals. En de branche- en beroepsverenigingen is een hele interessante sector voor ons. Omdat die zich echt bezighouden met het laten stromen van kennis, ook digitaal. Mensen zitten natuurlijk, de leden van verenigingen zitten natuurlijk door het hele land. Dus de digitale snelweg biedt daar hele grote kansen op dat vlak. En met Yard specialiseren we ons daarin. Dus om verenigingen te helpen om zoveel mogelijk uit die digitale snelweg te halen. Daarvoor hebben we mensen aan boord die design doen, onderzoek doen naar gebruiksvriendelijkheid. Verenigingen ook adviseren, zoals jij natuurlijk, Matthijs. Maar ook allerlei digitale toepassingen bouwen, van websites tot community platformen. En allerlei speciale tooling voor benchmarking en dat soort dingen. Ja, en op het scherm zie je een overzicht van een aantal beroepsverenigingen, branche- en beroepsverenigingen waar wij voor actief zijn. En de gemene deler is dat ze allemaal online ook een digitaal clubhuis, zoals wij het noemen, in willen richten. Waar leden samenkomen, leden van elkaar leren, maar ook van de vereniging leren. Waar kennis samenkomt en waar mensen samenkomen. Dus dat is wat we bij Yard doen en waarin we verenigingen graag ondersteunen. Ja, heel mooi. Dat was genoeg achtergrond, denk ik, van zowel Yard als TVVL. We willen nu eigenlijk gaan duiken in dat model en in die veranderende rol van verenigingen. En voordat ik dat doe, wil ik ook nog even meedelen. Als jullie vragen hebben, stel die vooral in de chat. Er is iemand die zweeft hier rond, die heet Lennart. Die houdt de chat in de gaten. Dus zodra dan de vragen gesteld worden, dan, als die relevant zijn voor hetgene wat wij hier bespreken, dan zal hij die zorgen dat die ter tafel komen. En anders komen ze aan het eind nog even terug. Dus doe dat vooral. Goed, het model. Ik wil het eigenlijk inleiden met de introductie van een bepaald pijnpunt wat wij zien onder verenigingen. Wij zien dat ondanks na de coronapandemie het aantal leden op zich best wel weer in een groeifase zit bij verenigingen. Dat de betrokkenheid van leden, en dan heb ik het vooral over de betrokkenheid van jongere leden of jongere generaties leden, dat die eigenlijk achteruit gaat. En dat verenigingen best wel wat moeite hebben om vooral jongere generaties aan zich te binden en te betrekken en te activeren. Dit overzicht dat laat dat zien op basis van een onderzoek onder ongeveer 500 Europese verenigingen van MCI. Zij noemen dat de Association Engagement Index onderzoek. Kun je googlen, kun je gewoon vinden. Best interessant als je daar meer over wilt weten. Maar die laat zien de Net Promoter Score. De NPS is de Net Promoter Score. En de Net Promoter Score, daarbij vraag je eigenlijk, in hoeverre zou jij lidmaatschap van mijn vereniging, zou je dat aanraden onder anderen? Dus hoeverre zou je dat bij anderen aanraden om lid te worden van die vereniging? Ja, en daar zie je aan die bubbels die het aantal antwoorden weergeven, dat vooral onder jongere generaties, een jongere is eigenlijk hier onder 55, dat is natuurlijk best wel vlijend. Dat is heel jong. Dus we zijn al heel jong hier aan tafel. Ja. Maar dus dat vooral jongere generaties, dat die score best wel laag is. En dat vooral onder oudere generaties die score heel hoog is. Dus die data laat eigenlijk wel zien dat als dit zo doorzet, dan wordt die relevantie van verenigingen, die gaat best wel achteruit, denken wij. Dus er is een uitdaging in algemeen in verenigingsland, denken wij, om die jongere generaties te activeren en aan je te betrekken bij wat je doet als vereniging. Dat zien wij ook bij Yard, dat is wel ook onze visie. Wij denken dat eigenlijk elke vereniging ooit is begonnen als een groep gelijkgestemden. Die samenwerken aan een gemeenschappelijk doel, kennis delen of best practices met elkaar delen om samen iets te bereiken. Maar je ziet vooral dat verenigingen die wat ouder zijn, dat die eigenlijk een beetje zijn veranderd in toch meer een top-down vereniging. Waarin ze eigenlijk alleen maar één weg communiceren het hele jaar door via e-mail. En waardoor ze betrokkenheid van leden toch een beetje kwijtraken. Op die paar dagen per jaar nadat ze evenementen organiseren en leden allemaal heel actief zijn en met elkaar verbonden zijn en heel actief betrokken zijn bij de vereniging. Dat is eigenlijk het moment in het jaar dat de vereniging tot leven komt, maar de rest van het jaar is die vereniging minder tot leven. Op afstand, omdat het toch meer een zendende vereniging wordt.
Nou, dus wij hebben bij Yard een stuk of 60 verenigingsklanten en wij zien eigenlijk een bepaalde trend. Onder verenigingen die een veranderende rol pakken en daarmee hun leden meer actiever benaderen en actiever betrekken bij hun vereniging en bij hun sector of bij hun branche. En dat is dit model. En ik zal even in het heel kort, want het model is eigenlijk een beetje de kapstok van de discussie die we vanmiddag gaan hebben. Maar even in het heel kort. De zendende vereniging is typisch een top-down hiërarchische vereniging. Met eenwegscommunicatie, vaak e-mail. Behalve die paar dagen per jaar dat er een evenementen georganiseerd worden. En ook een beetje een one-size-fits-all oplossing voor alle leden. Dus het is massacommunicatie, weinig personalisatie nog. En zendend vooral, en hiërarchisch. De luisterende vereniging, daar verandert dat al iets. Ze vragen om input, ze zijn wat meer democratisch. En ze hebben misschien al wat gesegmenteerde communicatie om verschillende groepen, onder een doelgroepen, wat toch wat meer gepersonaliseerd proberen te benaderen. De laatste die we zien, dat is de faciliterende vereniging. En die is veel minder top-down, die is eigenlijk per definitie bottom-up. Want zij faciliteren interactie tussen hun leden. En daarmee betrekken ze hun leden ook veel meer. Dus gaan ze leden proactief uitdagen om mee te praten met de materie. Ze gebruiken vaak eigen platformen, waardoor ze die data ook kunnen gebruiken om echt gepersonaliseerd te communiceren. Gewoon gespitst op waar komen ze vandaan, wat zijn hun voorkeuren, waar hebben ze interesse in, waar kunnen ze aan bijdragen. Waardoor ze dus ook veel relevanter communiceren en relevantere dienstverlening bieden. Dat is het model in het kort. Maar dat gaan we even, dat model gaan we een beetje illustreren met wat voorbeelden, onder andere van Kuber, maar we proberen ook wat andere voorbeelden aan te dragen. John, zou jij Kuber wat uitgebreider willen introduceren? Ja, dat doe ik met veel plezier. Want, ja, dat dacht ik. Als we het over Kuber hebben, dan is er altijd een smile op mijn gezicht. Het is eigenlijk een aantal jaren geleden begonnen dat we hier op het verenigingsbureau van TVVL en uiteraard natuurlijk met het bestuur en wat leden, dat we het idee hadden van, we moeten eigenlijk veel meer de professionals de gelegenheid geven om van elkaar te leren. En hoe kun je dat nou, eigenlijk, hoe organiseer je dat dan? Nou, dan kom je gauw uit van, we gaan evenementen organiseren. Nou, dat zijn over het algemeen vrij kostbare activiteiten. Je moet een ruimte huren, je moet mensen uitnodigen, je moet een programma maken. En dan zit je toch eigenlijk altijd weer in een soort structuur dat je mensen in een zaal zet, een spreker ervoor en je bent het eigenlijk aan het organiseren waar het die dag over gaat. Ja. En wij wilden eigenlijk organiseren dat het nou niet is bepaald is door de vereniging TVVL waar het over gaat, maar dat eigenlijk die professionals met elkaar kunnen bepalen waar het over moet gaan. Om van elkaar te leren en om mooie projecten neer te kunnen zetten. Van ik ben ergens waanzinnig trots op, we hebben dit bereikt of we hebben een mooie nieuwe innovatie toegepast daar en daar. En dat soort dingen hoor je eigenlijk, daar zal men onderling wel over hebben, maar je hoort het niet breed. En dat wilden we heel graag gaan faciliteren. Dus we waren eigenlijk op zoek van, hoe gaan we dat dan doen? En destijds hebben we daar lang over nagedacht. Het is Dennis actief bij betrokken en nog een collega van Dennis actief bij betrokken om ons te helpen in die gedachte van hoe gaan we dat dan doen? En zo'n community platform, wat is dat dan precies en hoe werkt dat dan precies? En dan kregen we eigenlijk een beetje de smaak te pakken. En dat traject heeft best wel lang geduurd voordat we eigenlijk zeiden, we gaan het doen. Ja. We durven het om te gaan doen. Want over wanneer hebben we het even voor de beeldvorming? Hoeveel jaar geleden? Ik denk dat we nu inmiddels praten over, toch al tussen 4-5 jaar geleden ongeveer. Zoiets. We zijn toen een community platform gaan bouwen met hulp van Yard, met jullie expertise erbij. En we hebben dat destijds TVVL Connect genoemd. En we zijn begonnen met 1 geregistreerde gebruiker, 2, 20,
100, 200 en we hadden echt destijds een soort taartmoment bij iedere 100 die we passeerden. En op een gegeven moment werden het wat veel taarten, zeg maar. Zeggen, ja. Want op een gegeven moment ging het toch wel hard en dat was natuurlijk wel gewoon een jippie moment. Want blijkbaar vonden mensen het toch ook wel heel erg leuk om dat soort dingen te gaan doen. En wat hebben we gefaciliteerd? Want ik denk dat je dat graag wil weten. Wat hebben we gefaciliteerd? We hebben een omgeving gefaciliteerd aan de hand van thema's. Heb ik het over klimaattechniek of heb ik het over sanitaire technieken, heb ik het over elektrotechniek. En binnen die thema's konden mensen dingen erop zetten. Daar moest je je wel voor registreren. Dat is even, je moest je wel als geregistreerd gebruiker melden om uiteindelijk dingen te kunnen plaatsen. Maar niet je hoeft geen lid te zijn van TVL. Nee, men hoeft er geen lid te zijn van TVL. Want dat hebben we ook nadrukkelijk van tevoren gezegd. Het gaat om het binnenbrengen van die professionals. Kijk, en als mensen lid willen worden van TVL, vinden we dat natuurlijk hartstikke fijn. Hè? Dat steek ik niet onder stoelen of banken. Dat vinden we heel erg leuk altijd. Maar het was niet het doel. Nee. Het doel was, wij moeten zorgen dat de kennis die in het vakgebied aanwezig is, dat die geëtaleerd wordt aan mede-professionals. Ja. En daar wil ik heel even onderbreken, want daar komen we inderdaad verder op. Want we laten nu ook het platform even zien, ook aan de mensen thuis. Ik vond net een tv-presentatie. Ja. Gaat je goed af. Ja. Nee, want vooral, dat is interessant natuurlijk wat je zegt, we wilden vooral faciliteren dus dat die installateurs, dat die kennis onder elkaar gingen delen, dat het meer gebeurde. Want dat is ook wel even terugrefererend naar het model, naar de kennisdeling. Kijk, de traditionele vereniging die doet alles zelf. Ja, dus die verzamelt die kennis en die publiceert die kennis vanuit de vereniging, vanuit experts, rapporten, onderzoeken, dat soort dingen. Maar de grote toegevoegde waarde die zit er dus juist in dat je ook je leden die kennis laat delen en die best practices onder elkaar laat delen. En dat je die controle wat laat gaan, maar dat je ze wel stimuleert om dat te doen. Ja. Zodat je voor jouw branche of voor jouw beroep, hangt vanaf of je een beroeps- of branchevereniging bent, dat je zorgt dat die kennis meer gaat vloeien of meer gaat stromen. Nou ja, misschien gelijk, want we zien nu wat schermen voorbij komen, dan ziet iedereen Cuber staan. Ja. En ik had het net over TVL Connect. En er is wat gebeurd in de tussentijd. En wat er gebeurd is dat we op een gegeven moment toch wel flink aan het groeien waren met het aantal geregistreerde gebruikers. Maar we ook zagen dat we binnen 3,5, 4 jaar meer dan 400.000 views hadden op de geplaatste content. En dat was geen geplaatste, ja, natuurlijk hebben we vanuit TVL artikelen uit TVL Magazine erop gezet. Hè. Dat soort dingen deden we wel en vertelden ook dat we een bijeenkomst hadden. Maar het was niet zo dat we daar allerlei lidmaatschapsdingen op gingen zetten van word lid, bling bling. Hè. Dat deden we dus niet. Nou, dat is opgevallen, dat succes van TVL Connect is opgevallen. En eigenlijk vanuit de jonggroep van TVL, samen met de Jong Bouw het Nederland groep en de Jong Techniek Nederland groep en de Jong Bouwcampus groep, die zaten op een gegeven moment bij elkaar en er ontstond een soort discussie dat je eigenlijk veel meer moest gaan samenwerken. En toen zei destijds de voorzitter van het Jong TVL, Jacques van der Krocht, die heeft toen eigenlijk gezegd, maar dat hebben we al, want wij hebben TVL Connect. En daar kan je met elkaar hartstikke mooie dingen doen. Nou, en zo is die interesse ontstaan en zo zijn we met de 4 partijen dus Techniek Nederland, Bouw het Nederland, de Bouwcampus en TVL in gesprek gegaan van, joh, kunnen we niet dit gezamenlijk op gaan pakken. Ja. En dat werden hele constructieve, leuke gesprekken, omdat iedereen wel daar zin in had. En zodoende dachten we, nou, we gaan het doen. Alleen, ja, toen konden we het dus niet met TVL Connect. En dat was ook een soort afscheid nemen, zeg maar, van iets waar we hier binnen dit dak ongelooflijk trots op waren. En dat moesten we in één keer weggeven. Precies, Maar ja... Ja, maar dat is natuurlijk ook wel echt een onderscheidend geweest, denk ik, in de aanpak van het platform. Is dat je als TVL Connect het eigenlijk hebt opengesteld, toch? Voor zowel leden als niet-leden. Ja. Dus iedereen had toegang tot die kennis. Dus je hebt echt puur gedacht vanuit die professional, dus vanuit je doelgroep, je lid. Ja. Of je nou lid is of niet, maar mensen in je sector. En gezegd van wat willen die mensen? Ja, die willen toegang tot die kennis. En dat is ons doel als organisatie. Ja. Dus loskijken van lid of niet lid of verdienmodel, hebben jullie eigenlijk gewoon die... Het is ook gratis, hè? Ja.
Dus mensen hoeven niet te betalen of zo. Er staat ook, en ik weet niet of we dat zo blijven houden of niet, hè, dat gaan we zien in de toekomst. Maar er zijn ook geen commerciële uitingen op of zo. Er zit nergens van, maar daar haalt evenveel of nu het samenwerkingsverband haalt daar ergens geld op en op die manier zit er een... Nee, we faciliteren het en betalen het met z'n vieren nu. Dat is wat we doen. Ja. Nou, het mooie was, ik kan me die eerste sessies nog herinneren. En eigenlijk had je die visie al, hè, om dat met meerdere partijen samen te doen, vanaf het begin. Ja, vanaf het begin. En toen op een gegeven moment zei je van, nou weet je, want het ging allemaal, toen was het nog niet echt tastbaar. Het was meer een idee. Toen op een gegeven moment zei je van, ja weet je, ik vind het goed. Ik ga het als TVL gewoon zelf doen. Ja, de beslissing natuurlijk niet alleen op, maar uiteindelijk het enthousiasme binnen het TVL was op dat moment wel zo van, nou we gaan niet langer wachten, we gaan gewoon aan de slag. Ja. En daar houden we hier ook van, vooral niet te lang over dingen nadenken, vooral dingen gaan doen. En waarom had je die drijfveer? Waarom wilde je dat gewoon doen en niet afwachten? Want dat is natuurlijk wel, het kost wat lefs, laat ik zo zeggen. Omdat... Ja, ik denk dat de drijfveer zo... Kijk, het gaat bij TVL om kennis. Het gaat niet om lobby of om dienstverlening of zo. Het gaat gewoon om kennis. En de dingen die een lid onderweg ziet en meemaakt, die is misschien heel interessant voor iemand anders. En dat hebben we geprobeerd te faciliteren om dat vooral te delen. En bij TVL Connect hadden we destijds nog geen vraag- en antwoordmogelijkheden. Dat hebben we wel bij Kuber ingevoerd. Dus als iemand wat post, dan kunnen daar vragen op komen en kan erop gereageerd worden. En zo kan er iets ontstaan. Destijds hebben we ook, en dat hebben we in de coronapandemie helemaal gezien. Want er zijn een aantal artikelen die op destijds Connect geplaatst zijn. Die hebben enorm veel bekijks gehad. Dat is echt ongekend. En hoe mooi is dat iemand daar tijd en energie in steekt om die kennis neer te zetten en dat zo'n bereik kan hebben. Dat gun ik ieder lid van TVVL om daar gebruik van te maken, van het potentiële bereik. En daarnaast, en dat is ook wat we met de verenigingen samen doen, hè, want ik heb van de week nog even met Arjan Walinga, dat is zeg maar degene die vanuit Bouw het Nederland actief is om Kuber verder te laten groeien. Ja, ik heb even van de week met hem contact gehad. Hij is helaas op vakantie, anders had hij misschien wel hier aan tafel gezeten. We hebben hem uitgenodigd. Kijk, maar voor een personenvereniging zoals TVL is het heel makkelijk om de individuen van de vereniging, de leden van de vereniging te bereiken. Ja. Maar een branchevereniging heeft eigenlijk, die zet wat anders in elkaar. Die hebben de eigenaren, directeuren van een bedrijf, dat zijn de contactpersonen. Dus de professionals in die bouwbedrijven in dit geval, maar ook bij Techniek Nederland in die installatiebedrijven. En bij Bouwcampus hetzelfde. Bouwcampus heeft eigenlijk een beetje wat TVL heeft. Die heeft het wat dat betreft wat makkelijker. Maar de brancheverenigingen hebben dat wat moeilijker. En Arjen zei ook, en hij zei ook, benoem het vooral. Ja. Via Kuber gaan wij in contact komen met die professionals die bij die bouwbedrijven werken. Wij gaan zien van die professionals, en dat was uiteindelijk ook wat TVL nastreefde toen we ermee begonnen. Wij gaan zien wat ze belangrijk vinden. Wij gaan zien waar de gesprekken over gaan. Wij gaan zien waar de vragen over gesteld worden. En wij gaan zien of dat bepalend wordt voor onze agenda van de vereniging. Ja. Waar moeten wij aandacht aan gaan besteden? Nou, en dat is denk ik voor de verenigingen de bijvangst, zeg maar, van het faciliteren. Ja, ik denk inderdaad, dinsdag was dan ook nog een training die we gedaan hadden bij de DNA. Daar ging het inderdaad ook over hoe je als branchevereniging, zeg maar, buiten de directeur de rest van de achterban ook bereikt. En juist dat omdenken naar wat jullie ook gedaan hebben, vanuit het perspectief van die mensen die daar werken. Ja. Die verleiden om dan mee te gaan doen op zo'n platform. Ja. Kennis te gaan delen. Dat verkleint heel erg de afstand tussen de branchevereniging in dit geval en de achterban van die directeur. Ja.
Hè? En dat via die digitale snelweg. Maar dan moet je dus wel als platform echt iets te bieden hebben. Ja. En dat bereik te bieden hebben en die meerwaarde bieden om daar aan mee te gaan doen. Ja. Nou, dus wij noemen het vaak ook in plaats van een community platform een communicatieplatform. Hè? Omdat je dus eigenlijk, het is ook je hebt je doelgroep onder een knop, hè? Onder een digitale knop. Doordat je dat doet op je eigen platform heb je natuurlijk de voordelen van dat je die data hebt. Dus dat je ook relevant kan communiceren en voor een deel geautomatiseerd. Dus in plaats van dat je e-mails op zit te stellen, kunnen leden zelf bepalen, of deelnemers, niet alleen leden, dus ook niet-leden, bepalen van waar ontvangen zij informatie over en hoe vaak. Wat natuurlijk relevantie verhoogt. Maar je zei natuurlijk ook iets interessants, doordat je dat zelf faciliteert en aanjaagt, zeg maar, of proactief je leden uitnodigt om mee te denken en kennis te delen, kan je natuurlijk ook beter inspelen met je dienstverlening op dingen die er spelen. Uitdagingen, ontwikkelingen in de markt. Dat is ook hoe jullie het gebruiken, toch? Zoals ik het net begrijp. Ja, zeker. Ja. Wij kijken er echt wel naar van, hey, wat zijn de onderwerpen die daar, wat zijn de artikelen of de dingen die daar gepost worden. Ja. En wat we natuurlijk zien is dat we hebben die stap gemaakt van TVVL naar Kuber. Ja. Kuber is ook wel mooi ontstaan. We hebben daar echt een bureauopdracht voor gegeven om een nieuwe naam voor het platform te bedenken. En die zijn toen met Kuber gekomen. En dus geen verbastering of geen link met installatie of bouw of wat dan ook. Het is gewoon een niet bestaand woord, hebben zij bedacht. En iedereen was daar eigenlijk gelijk enthousiast over. Dus het bouw, installatie en ontwerpplatform. Dus het is bouw, installatietechniek, bouwtechniek, installatietechniek en de ontwerpers die bij elkaar op dit platform. Ja. En misschien, en dat is ook waar wij toch ook wel naar kijken, is welke partijen zouden hier eigenlijk nog bij aan kunnen sluiten. Ja. En dat is natuurlijk wel interessant, want je neemt eigenlijk een soort ecosysteembenadering, toch? Je kijkt niet alleen maar van wie zijn mijn leden en hoe bedien ik die, maar je kijkt eigenlijk naar het ecosysteem van de installatiebranche. Ja. En wie spelen er allemaal een actieve rol in dat ecosysteem? Want dat is waar ik die sector vertegenwoordig, of die wil ik bedienen. Ja. Dus je ziet nu eigenlijk dat... Ik denk met name dat als je vanuit het perspectief kijkt van die leden, of van de mensen die werkzaam zijn in die branche, dat van enorme waarde is. Dus dat ze ook die aangrenzende informatie krijgen en ook mensen kunnen vinden in aangrenzende vakgebieden via zo'n online platform. En dat is wel iets waar zeg maar, een aantal verenigingen echt mee bezig zijn. Je ziet bijvoorbeeld ook in de sport, bij NOC-NSF, die is ook een koepel. Ja, die zijn ook heel erg bezig om te kijken van hoe kunnen we kennis van de ene sportbond ook laten stromen naar andere sportbonden. En juist dat integrale, daar biedt natuurlijk online heel veel mogelijkheden voor. En John die was met TVL Connect. Toen in het begin al zat hij op dat spoor. Dus ook als je kijkt naar het verenigingsmodel van de vereniging 4.0 en verder. Daar zie je ook zeg maar die trend. Dus dat je als vereniging breder kijkt dan alleen je eigen leden. En sterker nog breder dan alleen je eigen specifieke sector. Hey, dat zien we natuurlijk ook terug in het model. Hè? Dus een aantal dingen die daarin terugkomen is natuurlijk dat je meer een flexibele organisatie bent. Die dus inspeelt op behoeften waarvan je weet dat die in de sector of onder je leden leven. Dat je daarop inspeelt. Maar ook dat je, dat is een belangrijk wat ik ook wil stellen. Want we hebben het steeds gehad over van we willen dat mensen daar kennis delen. Maar hoe ziet dat er dan uit? We hebben vraag en antwoord al even benoemd. Dat zien wij is een hele simpele, laagdrempelige manier om mensen te stimuleren om inderdaad heel simpelweg een vraag te stellen en te helpen met antwoorden. En dan krijg je gepersonaliseerde notificaties, zodat ze gericht mee kunnen doen. Wat vraagt het nog meer in de manier waarop je communiceert? Want het staat inderdaad nu ook op het scherm, even te delen. Het vraagt ook een andere manier van communiceren met je doelgroep natuurlijk. Dus in plaats van alleen maar eenrichtingsverkeer, zoals vereniging, de zendende vereniging letterlijk, hè, die alleen maar eenrichtingsverkeer doet. Dus vaak in de praktijk is dat e-mail. Vraagt dat meer een community benadering. Wat daar nog tussen zit is een netwerk.
Een netwerk is ook niet helemaal wat je faciliteert met zo'n platform, want een netwerk is eigenlijk, dat is jouw netwerk. Hè? Dus iedereen in jouw netwerk kent jou, dus dan is het nog best wel beperkt tot iedereen die jij kent toevallig, of die je via kent. Ja. En in de community ga je natuurlijk eigenlijk mensen verbinden op gemene delers met elkaar. En dat kan zijn dan een thema, dat hebben we net al even gezien, mensen die geïnteresseerd zijn in een bepaald onderwerp, maar ook zien we heel vaak groepen, dus een bepaalde regio, of een bepaalde functie die ze hebben, of bepaalde andere gemene delers. Ja. Maar dat vraagt natuurlijk dus ook best wel een andere manier van communiceren met je doelgroep. Kan je daar iets over vertellen, hoe dat de manier waarop je communiceert veranderd heeft, dat je zo'n platform gebruikt? Kijk, als mensen zich aanmelden op het platform, dan geven ze een aantal dingen op. Onder andere waar ze goed in zijn. Ja. Waar zit mijn kennisgebied. Dus op die manier zijn ze ook vindbaar. Dus als iemand op zoek is naar een bepaald kennisgebied, zou hij dat in kunnen typen. En kan hij de mensen vinden die zich daar elke dag mee bezighouden. Dus op die manier, zeg maar even, dat is wat op het platform plaatsvindt. Vanuit TVVL is Kuber, ik moet af en toe nog wel eens TVL Connect, maar is Kuber voor ons wel een platform aan het worden. Kijk, wij geven TVVL Magazine 6 keer per jaar uit. En daar hebben wij, zoals we dat noemen, de gereviewde artikelen die daarin komen. Onderzoek en cases noemen we dat, artikelen. Dat is echt gewoon belangrijke kennis die door mensen opgeschreven wordt. En ja, die zetten wij op Kuber. Waardoor die bouwprofessional bijvoorbeeld ook dat soort informatie kan zien. Wat die normaal gesproken zal die geen abonnement hebben of sowieso geen lid worden van TVVL, omdat het helemaal niet in zijn wereld zit. Maar wel doordat we nu Kuber hebben, dat zo'n artikel wel in één keer onder ogen komt. En dat die persoon ziet van, oh, maar dat is interessant, of dit kan ook, of een mooi project die we in het magazine opnemen. Maar ja, dat is wat je eigenlijk aan het delen bent. Ja. En zie je nou ook dat mensen inderdaad die wat verder van je vereniging wellicht staan, dat die daar ook gaan delen en zich gaan inschrijven op bijeenkomsten en dat soort? Ja, we hebben nog geen Kuber-bijeenkomsten. Hè? Oh nee. Maar dat zou maar zo kunnen. Kijk, we zijn recent begonnen met de Kubercast. Dat zijn gewoon podcasts, zeg maar, die gewoon professionals die we uitnodigen. En volgens mij is vorige week de eerste opgenomen en ergens komende weken wordt de tweede opgenomen. Dus die komen straks ook online. En dat zijn professionals uit de bouw en uit de ontwerp en de installatietechniek. Mm-hmm. Die we daarvoor gaan uitnodigen. Ja. En op die manier, het plaatje van de community staat weer in beeld. Gaan die mensen die gaan hun beelden over het vakgebied of over een specifiek onderdeel gaan ze over vertellen. En dat komt ook weer bij die anderen terecht. Waardoor die kruisbestuivingen ontstaan. Ja. Kijk, over het algemeen weet je, en dat is natuurlijk gewoon binnen de offline situatie, hè, wat je binnen een vereniging doet, heb je zicht op van wat je zelf aanbiedt. Maar doordat je allerlei bijeenkomsten faciliteert en waar mensen elkaar ontmoeten, ik denk dat, je kent het plaatje van die ijsberg wel, hè? Dat misschien 10, 15 of 20% van wat boven water zit, dat weet je wat je doet en wat je zendt. Maar wat daaronder zit, dat zijn al die interacties die tussen die mensen ontstaan. Wat grappig. Waardoor, Dit lijkt afgesproken, maar dat is niet afgesproken. Want we hebben inderdaad daar een plaatje van gemaakt over het verbinden. Hè? Hoe verbind je leden? Even weer teruggrijpend naar het model. Verbinding, de zendende vereniging doet het eigenlijk alleen door fysieke evenementen. Dat is een beetje dit plaatje. Want dat is, de rest van het jaar zijn leden niet met elkaar verbonden. Maar die fysieke evenementen hebben natuurlijk wel een nadeel, want alle kennis en alle verbinding die daar tussen leden gedaan wordt, die is alleen beschikbaar voor degenen die er zijn. En leden die er niet zijn, die hebben geen toegang tot die kennis en dat netwerk. En dat is wel een ding, dat is natuurlijk ook pijnlijk duidelijk geworden tijdens de pandemie, dat het heel erg afhankelijk is van evenementen. Maar goed, door zo'n platform verbind je dus je leden het hele jaar door en kunnen ze altijd die kennis delen. Dat is dan het volgende plaatje. Dus in plaats van een piek met een abrupt einde van die verbinding is het eigenlijk meer een golfbeweging. Die zorgt ervoor dat je het leden het hele jaar door met elkaar verbindt. En dat zijn zowel fysieke als online verbindingsmomenten.
En het is meer een golf, hè, want ze zijn online altijd met elkaar verbonden. En het is synchroon, asynchroon, dat is een beetje een term, maar synchroon is live, hè, een webinar of een evenement. Maar natuurlijk ook vraag en antwoord, of het delen van een artikel en daarop commenten en dat soort dingen. Of op een rapport, of een blogpost of een nieuwsbericht. Dat kan ook asynchroon zijn, waardoor je dus ook het bereik vergroot. Ja, je ziet bij verenigingen natuurlijk, bij professionals in het algemeen, dat iedereen volle agenda's heeft. Ja. Niet zo snel meer naar bijeenkomsten fysiek gaat. En je wilt toch die kennisuitwisseling faciliteren. En als je dat via dat platform doet, hè, dat noem je dan asynchroon. Jij reageert ergens op, iemand kan in zijn eigen tijd, kan daar weer op reageren. Ja. Dus op die manier zorg je ervoor dat mensen zelf een momenten kunnen kiezen waarop ze meedoen. En B, een bijkomend voordeel is dat het dan ook gelijk vast ligt. Ja. Voor de volgende generatie. Ja. Die ook je bouwt weer een kennisbank dus op. je bouwt met elkaar een enorme, want dat is natuurlijk ook, zeker, je bent al 5 jaar absoluut. bezig. Ja. Dus ik weet niet hoe je dat ervaart, maar je bouwt Maar ja, ook een enorme bron op. al die content die destijds door de geregistreerde gebruikers geplaatst is en die door TVL geplaatst is, die is 1 op 1, inclusief natuurlijk een heel circus voor gehad, van dat we iedereen gingen informeren dat we van TVL naar Cube gingen. En of ze dat wel wilden, ja of nee. Maar iedereen die dat wilde en iedereen die ook zijn geplaatste content liet staan, is 1 op 1 zo naar Cube gegaan. Dus we zijn met Cube eigenlijk ook met een vliegende start begonnen met eigenlijk al een heel goed gevulde database. Nou, en dan moet nu bouwtechnische informatie moet daarbij gaan komen. Ja. En daar wordt, dat is hard werk. Kijk, het is wel hard werk, hè. Je krijgt het niet voor niks. Nee. Nee, dat klopt. Nou ja, het is vooral ook, de uitdaging is waarschijnlijk van hoe zet je je leden ook hard aan het werk, of je deelnemers, om ook actief mee te gaan doen. Want dat is natuurlijk het voordeel, dat je niet alles zelf hoeft te doen. En dat is natuurlijk ook de kracht van zoiets. Als dat eenmaal gaat vliegen, dan heb je een soort vliegwiel, waardoor je dus eigenlijk je capaciteit als organisatie vergroot om kennis te ontwikkelen en kennis te delen met elkaar. Ja, zeker. Kijk, wat ik zei in het begin, we zijn met de geregistreerde gebruiker nummer 1 begonnen. Ja. Want we hadden destijds wel dat konden we maar eenmalig doen met een soort koppeling met ons CRM-systeem. Maar dat was natuurlijk alleen gericht aan de leden. Maar inmiddels zien zeg maar aan het eind van TVL Connect zagen we gewoon dat 60% van de geregistreerde gebruikers waren geen lid van TVL. Ja. 40% was lid. Ja. En dan krijg ik wel eens vragen en zeggen mensen, nou, lekker is dat. Al die komen makkelijk aan hun kennis. En dan denk ik van ja, dat is ook precies de bedoeling. Ja. Want het vakgebied ontwikkelt zich zo snel, de techniek gaat snel. En ja, als TVL, waarvoor het ook is, daarin kan bijdragen dat die kennis op peil blijft. Ja, dan slaag je als vereniging in je doelen volgens mij. En je zei het net ook heel mooi, we hadden het net van tevoren nog even over. Want we zijn ook bezig met een soort van ROI-model. Dus wat levert een digitale community nu op? Vaak hebben community managers dat ook nodig richting hun bestuur. Heeft die discussie wel eens bij jullie plaatsgevonden? Natuurlijk kijken we naar de kosten, dat mag duidelijk zijn. Het is ook geen oneindige portemonnee hier of zo. Dus natuurlijk kijken we naar de kosten. Maar er is nog nooit hier een vraag gesteld, wat levert het op? Omdat iedereen die waarde ervaart? Of omdat de iedereen waarde ziet daarvan, van dit past gewoon bij... Die kennisinfrastructuur past bij onze missie, zeg maar. Nee, ik vond het mooi dat je dat zei, van het is onze kerntaak, verenigen. Mensen samenbrengen om kennis te delen. Ja. En dus dan is het inderdaad geen... Dat is de no-brainer. Dan is het een no-brainer. Maar goed, dat hoef je... Dat is onze evangelie. Natuurlijk kost het wat. Ja, we hadden dinsdag tijdens die training inderdaad ook over van hoe kun je dat dan doen. Kijk, de ene vereniging heeft natuurlijk meer middelen dan de andere daarin. En je hoeft niet natuurlijk altijd je eigen platformen te hebben daarvoor. Je kunt ook gebruik maken van bestaande platformen. Het nadeel daarvan is natuurlijk dat informatie heel vluchtig is. Ja. Dat de data in handen is van anderen. Dus wat je nu ziet gebeuren ook bij de Cuber is dat er natuurlijk van een enorme kennisdatabase wordt en een enorme vindplaats ook van kennis bij mensen. Wat je eigenlijk gedurende die jaren opbouwt. Ja. En op zich
laagdrempelig beginnen is denk ik ook wel, je hoeft het niet full swing te beginnen, maar je kunt dat ook in stapjes doen. Maar zorg wel ervoor dat je die data en die mensen, dat je die in je eigen mandje hebt. Ja. Want dat is de waarde die je uiteindelijk creëert met elkaar. Nou, je ziet die relevantie, daar raakt het hier ook aan, denk ik. Want in datzelfde onderzoek waar we mee begonnen, zie je ook dat, volgens mij was het 63% van de leden in het algemeen van beroeps- en brancheverenigingen zegt dat ze zowel online als offline zouden willen interacteren met hun vereniging en met hun peers of met hun collega's of met hun medeleden. Ja, hoe geef je dat vorm dan? Dat ga je niet alleen vormgeven door te e-mailen of door webinars te organiseren. Dat is echt een combinatie, zoals je op ons platform ziet. Want als je mensen alleen maar dwingt om zeg maar, fysiek op evenementen te zijn en op die manier toegang tot de kennis en het netwerk te hebben, dan dat is niet hoe nieuwe generaties natuurlijk gewend zijn om met een netwerk te interacteren of toegang tot kennis. Dus je moet die mix vinden. Ja. En ik denk dat waarschijnlijk is dat de uitdaging. Dat zien we ook heel vaak als we samenwerken met verenigingsklanten. Van hoe mix je nou on- en offline? Dus hoe ga je dat evenement dat plaats gaat vinden, dat fysieke evenement, hoe ga je nou waarde vooraf toevoegen? Zodat het evenement meer waardevol wordt en meer registraties. Nou, dat kan je doen door bijvoorbeeld input te vragen over wat zijn huidige uitdagingen of trends of vragen waar je voor staat. En dan kunnen we daar een fysieke evenement over doen. Het voorbeeld wil ik ook wel even noemen van Navy, die luistert waarschijnlijk Nicole. Die heeft zo'n een conference voor het eerst gedaan op een recent evenement, waarin ze eigenlijk gewoon crowdsourceden van waar gaan we tijdens deze sessie over hebben. Gewoon leden naar hun grootste pijnpunten gevraagd en het daarover gehad. Dat zie je ook steeds meer gebeuren, want je zei terecht, vaak zijn evenementen ook nog erg top-down. Dus het is gewoon inderdaad een spreker die zendt en dan daarna misschien even vragen. Maar je ziet nu ook een trend binnen evenementen dat die ook steeds meer de wisdom of the room of de crowdsourcing gebruiken. Wat ook per definitie natuurlijk bottom-up is. Maar goed, ik denk dat de kern hier is van dat kan je zowel op een evenement als kan je ook het hele jaar door doen. En dat wordt verwacht door vooral nieuwe generaties. Dat is dat cirkeltje, denk ik. En dit is dus een manier om en laagdrempelig. Ja. We hadden het dinsdag kwam de term, vonden we wel mooi, de app voor de app. Hè? Ja. Dus ga je ook een app maken en dat is wel interessant van, weet je, de dingen die je doet denk ik als vereniging. Mensen zijn gewend om een banken-app te gebruiken wat heel fijn werkt, een WhatsApp te gebruiken wat heel fijn werkt. Dus ik denk dat als je deze stap zet als vereniging, dat het ook gewoon goed moet zijn. Ja. Kwalitatief goed, zodat het gebruiksvriendelijk is. Dus misschien kun je daar, nog iets over vullen. Als je stel dat de luisteraars nu, of de kijkers, moet ik zeggen, naar Cube gaan en je gaat kijken bij thema's, en je klikt op een thema, dan kom je eigenlijk weer in een verdieping van dat thema terecht. Ja, subthema's. Omdat het vakgebied is gewoon zo groot en breed dat je ook wel kan verdwalen, zeg maar. En dat je dan misschien denkt van, ik heb geen idee waar ik in terecht gekomen ben. Ja. Dus daar, als je het hebt over gebruikersgemak, hoe kom ik eerder bij mijn interessegebied? Ja, daar moeten we echt nog iets voor gaan inzetten. En daar is natuurlijk die chatbots, en ik praat nu even mijn collega's na. Of AI is daar zijn misschien handige tooltjes die we straks in kunnen zetten. Als ik zeg van, ik wil iets weten over, laten we zeggen, ondergrondse infratechniek. Dat ik niet op zoek moet naar welk thema moet ik hebben en dan in welk subthema moet ik dan zitten. Want dat is wel even, doordat je het eigenlijk met 4 partijen, misschien straks 6 of 8 of 10 partijen in de technische sector aan het doen bent, moet je eigenlijk wel een hele handige tool gaan inbouwen nog. Hoe je snel op de plek komt waar eigenlijk je interessegebied ligt. Dat is wel echt, dat gaat heel erg helpen aan het gelijke soort warm gevoel krijgen als je op Incube zit. En eigenlijk ga ik zien van, oh wauw, die heeft dit gepost en dat. Oh, dat is mooi. Oh, maar die persoon ken ik. Wat leuk dat hij dat doet. En wat kan ik eigenlijk zelf bijdragen aan die kennisdeling. En die chemie, die moet je voelen. En dan ga je ook met het platform aan de gang. Ja, ik denk dat AI inderdaad ook, met name ook in het ontsluiten van die kennis, dat je zoveel opbouwt, van enorme waarde kan zijn. Daar zijn we mee aan het experimenteren. Dus dat je je platform een vraag stelt,
De informatie waar je naar op zoek bent. Ja. Het platform geeft een mooi antwoord, net zoals bij ChatGPT. Maar daarbij ook zeg maar, de verwijzingen naar de bronnen, Precies. de artikelen, Ja. naar de mensen die het geplaatst hebben. Ja. Mocht dat antwoord in Wat jouw zijn de optiek, experts op dit vakgebied precies. ik zit af en toe in Cuba die je in Cuba kan vinden. Ja. En, maar dan ga je ook als professional ga je ook inzichtelijk zijn voor anderen van ik ben de expert. Nou, we hebben het daar natuurlijk ook wel intern inderdaad ook over gehad hoe die AI die toegevoegde waarde kan zijn. En eigenlijk is het wat je vaak hoort bij AI, je moet altijd het antwoord checken, toch? Je moet altijd checken van wat krijg je terug. Ja. En daar zit natuurlijk ook wel een hele belangrijke use case dan voor zo'n community. Want hoe check je dan vervolgens ook of het antwoord gesteund wordt door de mensen die er expert in zijn of die er kennis van hebben? Dat bepaalt het platform. Ja, dat is dan inderdaad een hele goede use case voor het platform. Kijk, bij TVL, dat is ook altijd mooi, hè? Je hebt de NEN-normen en de publicaties. Dat is echt, zoals wij dat hier altijd noemen, dat is gestolde kennis. Ja. Maar waar TVL heel erg mee bezig is met het ontwikkelen van door de markt geaccepteerde kennis. Dus dat noemen wij hier de fluïde kennis, die wel door de markt geaccepteerd is, maar niet echt vast ligt in allerlei boekjes al. Hè? Ja, in de hoofden van mensen, zeg maar. Ja, en die met elkaar ontwikkeld is. Ja. En dat zorgt ook, hè, wij noemen dat hier toegepaste techniek. Ja. En dat zorgt ook dat die toegepaste techniek, en dat is waar mensen heel blij van worden, om daar een bijdrage aan te leveren. Ja. Dat ze meedenken over een bepaalde nieuwe ontwikkeling, of het maakt niet uit, of een handige tool, het maakt niet uit, maar dat vinden mensen gewoon leuk. Dan lijkt het niet op werk, maar je bent wel bezig met je vakgebied. Ja. En dat is eigenlijk wat we hopen dat ook in TVL, in Cuba, ik doe het voor de 30ste keer, in Cuba echt gaat beginnen. Ja. En dat is waar we met de 4 verenigingen eigenlijk volop mee bezig zijn om zeg maar, die professionals fluïde te activeren. kennis naar boven te krijgen. Ja. En zeker als je straks bouw, installatie, ontwerp en misschien straks nog wel misschien facility management of cleanroom technologie of zeg maar allemaal technisch. Dat de ene vakgebied het andere vakgebied elkaar gaat helpen naar slimme oplossingen of zoiets, of contacten. We hebben een soort full circle, denk ik, want we begonnen met kennisdeling en de kennis in de hoofden van mensen en peer-to-peer. Nou, daar eindigen we ook mee. Matthijs, mag ik nog even inbreken? Ja, inderdaad. Ik wou net vragen aan jou, Lennart. Zijn er nog vragen? Oh, Lennart. Ja, die zijn er. Jullie zien mij niet, maar horen mij wel. Vanuit de regiekamer kregen we inderdaad de vragen binnen. Een hele praktische. Eerlijk toegegeven, dat is ook bij Cuber moeilijk. En ongetwijfeld herkennen jullie die vanuit Yard. Het effect, zal ik maar zeggen, van het eerste schaap over dam. Je hebt altijd iemand nodig die voor het eerst publiceert en de discussie aanzwengelt. Anders zijn het altijd een beetje de usual suspects. Ja. Wat zouden jullie als professionals, en ik kijk even jullie alle 3 aan vanuit de regiekamer. Wat zouden jullie tips en suggesties zijn om dat te stimuleren? Dat is de vraag. Zal ik als eerste? Ja, begin jij. Nou ja, weet je, mijn mantra daarin is interactie moet je met name in de beginfase organiseren. Dus interactie moet je organiseren. Dus je krijgt als vereniging een andere rol. In plaats van dat je informatie zendt, zorg je ervoor dat jouw achterban, jouw netwerk, vragen gaat stellen op dat platform. En ook antwoorden gaat geven op dat platform. Dus je gaat mensen in jouw inner circle vragen om het goede voorbeeld te geven. Want Cuber, en dat zien we bij al die community platformen, is vaak ook niet alleen een technische tool, maar het gaat echt om een gedragsverandering bij hoe je als vereniging in de wedstrijd zit, maar ook hoe jouw achterban zeg maar meedoet. En de les vanuit voor change management is, geef het goede voorbeeld. En als vereniging is mijn advies, help mensen het goede voorbeeld te geven. Ja. Door mensen te vragen mee te doen. Als jij weet dat iemand met een vraag zit, of je komt als verenigingsadviseur bij een bedrijf met een vraag,
vraag aan hem, stel die vraag op je platform. Als jij dan toevallig weet van anderen hebben het antwoord, nou, laat ze niet elkaar mailen, maar zorg dat dat via het platform gebeurt. Dus juist dat organiseren van die interactie via dat platform, nou, dat is denk ik het antwoord op de gestelde vraag. Ja. En helemaal als je begint, is dat noem je wel ambassadeurs dan, hè, in community term, is dat je een groepje leden of een groepje deelnemers vindt, dat kunnen ook niet leden zijn, die actief willen meedenken aan de community. Dus je moet het vooral samen doen. Hè. Het is niet jouw community als organisatie, maar het is de community van de deelnemers. Exact, ja. Dus nodig ze vooral uit om mee te doen. En degenen die daar passievol over zijn en die graag mee willen doen, ja, geef die gewoon een rol, een taak in de community en maak ze zichtbaar. Dat kan dus, nou, als je net begint, we hadden het over digitaal clubhuis of een kroeg, dat parallel wordt ook wel eens getrokken. Als je begint, zorg dan inderdaad dat die kroeg gevuld is, dat het gezellig is. Dus dat er al vragen zijn die gesteld zijn, antwoorden zijn en content is en dat je al activiteit van mensen ziet. Want dat nodigt uit aan voor anderen om mee te doen. En ons platform is zo ingericht dat dat vliegwiel daardoor wordt aangedraaid. Dus als er een vraag gesteld is, dat de deelnemers relevante notificaties krijgen om vervolgens ook mee te gaan doen. En wij zien wel onder communities, zoals misschien 1, 2'tje, maar ook een aantal andere, op een gegeven moment bereik je dan een kritische massa, zeg maar. Ja. En worden meer organisch zoveel vragen gesteld, omdat het voorbeeld is al gegeven en ze weten dat ze daar terecht kunnen. Ze hebben vertrouwen in het platform en in de antwoorden die ze daar krijgen. Dat zeg maar een soort constante stroom van vragen en antwoorden is. En het platform die genereert dan notificaties die relevant zijn, waardoor dat vliegwiel gaat draaien. Ja, dan draait het. En dan draait het. En als we dat hebben over de app bijvoorbeeld bij 1, 2'tje, maar ook bij andere platformen waar vooral veel vraag- en antwoordinteractie is, wat natuurlijk een hele praktische manier is om kennis te delen, speelt die app ook een hele grote rol, omdat het natuurlijk heel laagdrempelig is om even in een paar zinnen een antwoord te geven of een vraag te stellen of een mede-antwoord te geven. Ja. Op iets wat een vraag die gesteld is in het platform. Heb jij daar nog aanvullingen op, John? Nee, zo hebben wij dat ook in het begin gedaan. Wij noemden dat destijds de thematrekkers. Ja. En dat waren een aantal, maar ook collega's op de verenigingsbureau, maar ook leden die echt anderen aanspoorden van joh, dit is super interessant, zet dat op TVVL Connect en zorg dat het gezien wordt. Nou, en zo is dat inderdaad begonnen en zo hebben we ook zijn we naar die 2300 of 2200 gebruikers gegroeid. 2600 zagen wij. Ja, dat is inmiddels Kuber. Hè? Dus we zijn vanaf september vorig jaar zijn we met Kuber aan de gang. Dus je ziet dat tijd nodig heeft om eigenlijk weer die kritische massa te krijgen om straks ook die doorgroei, die versnelde doorgroei vanuit bouwen, de professionals vanuit Bouwend Nederland, Techniek Nederland en Bouwcampus. Ik denk een algemene tip die we kunnen geven is begin met onderzoek naar je leden of onder je doelgroep, omdat je dan kan inspelen op behoeften. Doe het samen met je leden. Dus doe het samen. Bijvoorbeeld bij de KNVB hebben we echt samen met hun leden het platform opgezet. Dan heb je gelijk die eerste groep ambassadeurs betrokken. Dat is ook superleuk om te doen. Ja. Dus dat is denk ik een belangrijke uitsmijter. Ja. Ja, dankjewel voor het antwoord. Heb je meer vragen gekregen? Oh, Lennart. Oh, wijze Lennart. Vanuit de lucht. Eentje die er heel erg op leek, maar jullie hebben zo uitgebreid de tijd genomen. Dus dat was 2 vliegen in 1 klap. Oké. Nou, dan denk ik, want we zitten al bijna op het uur. We hebben het aardig vol gepraat. Ik had het niet anders verwacht. Ik wil iedereen bedanken. Ik wil ten eerste John bedanken voor de gastvrijheid. Leuk om het een keer vanuit de studio te doen. Het smaakt naar meer. Dus bedankt voor je bijdrage en voor de gastvrijheid. Dennis, bedankt natuurlijk. Ik wil één ding toevoegen. Dat als mensen geïnteresseerd geraakt zijn en nog gewoon een vraag aan mij willen stellen, dan nodig ik de mensen van harte uit om met die vraag te komen. Ja, dus, top. Dat wilde ik inderdaad ook nog toevoegen. Je ziet als het goed is nu op je scherm, en anders tovert Lennart het op het scherm. Een link en een QR-code naar... we hebben een 5-delige blogserie gemaakt over de veranderende rol van verenigingen. Dus over dat digitale dienstverlening en communicatiemodel. Nou, als je daar meer over wil weten, lees dat vooral. Check dat even op onze website, op jar.nl. En onze e-mailadressen van Dennis en mij, die staan er ook. Dus neem vooral even contact op als jullie meer willen weten. We zijn onder andere bezig met zo'n ROI-model, waar we al even kort aan raakt. Dat hebben we nu niet laten zien, maar als je daarover mee wilt denken, graag. Neem even contact op. Nou rest mij jullie te bedanken voor het kijken. Tot de volgende keer.